Welkom iedereen, ik ben Batteraf en dit is mijn nieuw programma Porgestaf, omdat ik toch niks anders te doen heb. Porgestaf is een programma dat gewoon lekker wegkijkt op het moment dat ze niks te doen hebt, of gewoon even genoeg hebt van al het serieuze gedoe, of gewoon als ze op de wc zitten doe je met een keuter niet meteen eruit komen omdat dat zo goed is. In dit programma heb ik voor u een paar items die iedere keer weer in iedere aflevering terugkomen. Laten we maar meteen beginnen met het eerste item, dat heet Vraag het Batteraf. De eerste vraag die binnen is gekomen is van Anoniempje. Anoniempje, 24 jaar oud, Malberg. Hey Batteraf. Dat wordt gezegd om 1,5 meter afstand van hen te houden. Maar ik heb geen idee wieveel tot dat is. Ik heb niets echt goed opgeleid op school en volgens mij hebben we dit ook niets geleerd bij biologie. Ik weet wel veel van komkommers af, omdat ik in een winkel werk op de veersafdeling. Wieveel komkommers moet ik achterin leggen om tot 1,5 meter te komen? Ik pak eens even Google erbij, want ik denk niet tot zich dat hups. Ene komkommer is 4,4 cent. Komkommers achterin leggen, een heel klein stukje, dan zal ze ongeveer op 1,50 meter uitkomen. Hartstikke bedankt Anoniempje voor die inzending. Hopelijk kunt zij gaat met en kunt ze weer met een leven. Hupstig, voor mij, misschien ook een vraag of een scenario waar ze niet uitkomt en de weet zich geen raad mee. Schik dan die probleem naar mij en ik los het op. In rode pleetje heb ik een foto gemaakt in huis van gaat wat iedereen heet, maar dan wel heel kort bij. Dus ze zus niet goed wat het is. Mocht ze weten wat het is, laat het mij dan weten in de reacties onder dit filmpje. We gaan eens even kijken wie het pleetje eruit ziet. Oh, dat is niet de goede foto. Daar is ze. Iedereen heet het in huis. Ik zal u een hint geven. Er zitten ook klinkers in het woord. Wij zeggen niks. Ja, ik weet wat het is, maar ik mag niks zeggen. Weet je wat het is? Laat het me weten in de reacties hieronder. De volgende keer laat ik zien wat het antwoord is. En dan kom ik meteen weer met een nieuw pleetje. Zoals de titel al ziet, lekker mupje. Kumper. Wieso kost Einstein geen muur bouwen? Omdat hij maar Einstein had. Dank u wel. Oh. Ja? Ja, nee, ik ben even bezig. Zomermons is goed. Nee. Ja, zomermons. Ja, lekker. Is goed. Tot straks. Hoi, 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 hoi. Gek. Dat is de reactie waarop ik hoop nadat ik mijn trucje aan u laat zien. Kumper, de truc zonder woord. Stroomvlieg. Gisteren liep ik door het bos. Ik kwam me toen tegen. En een grote hoop stront daar tussen het mos. Met bovenop van die dikke stroomvliegen. En hoe ik ook liep, ze zaten mij na. Die dikke vliegen waren niet te stoppen. Ik wist niet wieso, maar toen zag ik het ja. Ik had weer door de stront gelopen. Wacht. Daar komt gaat binnen. Ik moet het even uitleggen.
Ik ken een uit de toekomst, die heet Zeufke. En ja, die mailt me altijd met het laatste nieuws vanuit de toekomst. Even kijken, dat is altijd maar heel kort. De krantenkoppen uit de toekomst. Wat is dit nu weer? De aarde is toch plat? Andivie is gemaakt van plastic. En als ze 2 keer per dag springt en in een kronkelenbol maakt, valt ze niet sneller af. Zeufke, bedankt weer voor die nuits. En dan gaan we door naar de schenkvraag. Afstand bewaren is in deze tijd erg belangrijk. Er wordt 1,5 meter aangeraaien en ja, in deze tijd denk ik af en toe van misschien kunnen ze beter op een onbewoond eiland zitten. Daarom heb ik de vraag gesteld via Facebook. Wat voor 2 dingen ze stieg willen hebben als ze 1,5 week op een onbewoond eiland zou blijven. Vivianne Bongels dusje toe ziet eten en een bikini. Dan hoop ik inderdaad voor die tot het niet op de Noordpool is, anders hebben ze een probleem. Lisette van Duinen ziet wc-papier en een hengel. Wc-papier en een hengel. Daar hebben we nog een antwoord van Anoniempje, een komkommer en een schalmertje. En dan hebben we nog een van Maurice Adriaans, bier en tieten. Tieten. Ja, maar als maar 1 tiet dan metnemen, hè. Dus beer en een tiet. Maar als maar 2 dingen metnemen, nee 3. Wieso zou ze dat wel metnemen? Ik weet het niet. Als zich er blijven was, dan moest ze dat vooral doen. En dan hebben we nog een van Romy Storms, Minemaan en mijn dochter. Oh, wat schattig, schattig. De nieuwe vraag van deze keer is: voor wieveel cent het stieg een handvol knijnskeutelen op? Ja. Ja. Morgen kan het gaan regenen, misschien schijnt de zon schijnen, beetje wind hier en daar, niet overal. En vooral op Malpthuis en Malberg zal het sowieso niet gaan sneeuwen. Dit was het weer. Bedankt voor het kijken naar mijn eerste aflevering van Porgestaaf. Ik hoop dat je het leuk vond. Laat dan even een like achter. En ja, voor de rest hou je gezond. En dan wens ik jullie allen een fijne stofwisseling. Tot de volgende keer.